Ik kwam, ik zag en ik overwon. Kijk me toch gaan als een banaan. Onze overwinning is zo grandieus, dankzij alle Makambas daar op Pietermaai. Juist en jawel, en nu gaan we wel de kruimels van moedertje Nederland accepteren. Ik ga verder met mijn uitstekende werk. Tja, die kruimels zullen nu wel moeten. Zijn China en Dubai weggevallen? We veranderen dus als een blad aan een boom? Jazekers, want wij hebben al die kapitalen waar Pik het in het verleden over had uitgedeeld. Dus op, we moeten het doen met die miserige kruimels. Pikio, van harte gefeliciteerd met je verpletterende overwinning. Lucio, dank je wel. Je ziet het, ik ga van Pikje naar Piemel en vervolgens Penis. Verraders, jij gaat van Piemel naar Lul. Scheer je weg, Andraatje. Je hebt hier niets meer te zoeken. Wegwezen. Hou je onbeschofte gezeik en je smaak naar overwinning maar voor gezien. Vanaf vandaag verklaar ik in het Nederlands dat het Nederlands officiële taal wordt op Curaçao. Nou, Pikkie, ik heb groot nieuws voor je. Nederlands was altijd al de officiële taal hier op onze lekkere eiland. Nou, Pikkie, ze betichten je van dictatuur. Wat zijn jullie plannen? Kijk, de tijd zal het leren. Het gespuis... Het volk zal dat nooit in de gaten krijgen. Ze zullen het druk krijgen met mijn danspasjes. Geen tijd om de waarheid onder ogen te zien. Zal ik je mijn danspasjes leren?